kijken. Mijn naam is Romy en mijn video's gaan voornamelijk over gezond leven, positiviteit en ik deel mijn herstelproces met een eetstoornis. Jullie zullen het deze video eventjes alleen met mijn stem moeten doen, want nu ik dit opneem is het 2,5 week na de operatie en ik kan wel eventjes goed praten, maar niet voor al te lange tijd. En mijn gezicht heeft nog wel wat plekken van de operatie en nog wel wat zwelling. En daar kom ik liever niet mee op YouTube. In deze video wil ik jullie een paar maaltijden van mij delen. Of tenminste een paar snacks eigenlijk, kleine maaltijden. Omdat het voor mij heel erg lastig is op het moment om grote porties te eten. Omdat ik heel snel heel veel last heb van mijn kaak. Eet ik vaker op de dag of drink ik vaker op de dag. En dan in kleinere porties. Het aantal calorieën dat deze receptjes betreft is dus ook iets lager dan wat ik eigenlijk normaal gesproken eet. Maar dat komt omdat ik nu vaker en soms wel meer dan 10 keer op een dag iets nuttig om aan mijn calorieën te komen. Om het voor jullie wat interessanter te maken, zou je deze receptjes kunnen gebruiken als een soort van spread of als een dipje of voor op een doosje of voor je tortilla chips of zo. Maar daar mag je zelf een invulling aan geven. Ik hoop dat jullie het leuk vinden om te zien en dan ga ik er nu een paar aan jullie tonen. Tussendoor nog wel even zeggen dat ik al deze receptjes gemaakt heb met blender. Ik heb een hele goede blender gekocht. Of tenminste, mijn moeder heeft hem voor mij gekocht. Hij komt van de Blokker. Ik weet even verder niet meer. Maar er zitten allemaal bekers bij. En dit zorgt er echt voor dat er echt geen stukjes in zitten. Want ik mag dus echt nog niks kouwen, zeg maar. Dat jullie het geen probleem vonden om mij een keertje niet te zien. Er komt wel een video over de update van de kaakoperatie. Maar dan zal ik jullie ook laten zien waarom ik eigenlijk helemaal niet of weinig gefilmd heb. En dan zullen jullie het hopelijk wel begrijpen.
Abonneer op mijn kanaal als je dat leuk vindt. Geef een duimpje omhoog en ik zie jullie graag in de volgende video.